Nood Sinterklaas het land weer uit is, maakt het Friesland een kleer voor de Christ. En daarvoor hoe je net bevast naar Duitsland daar. Daarop toe het wel blikken bij Himmelum. Dat honderden bezoekers naar de Winterfair van vakantieborkerij het Flinke Bosje komen. Wat deze Winterfair eigenlijk zonder skiet van oren is, dat binnen eigenlijk de deelnemers. Die binnen allemaal op hun eigen manier heel bijzonder. En dan proberen we mooi aankleding en mooi live muziek en een soort logjes en viewer de sfeer te krijgen, zodat die beleving van de winter en voor de Christ er al is. Dat is een Barbera d'Alba en dat is een mooie ronde wijn voor bij het eten. Dus niet naast het eten of voor het eten, maar echt tijdens de maaltijd. En dan met een mooie stoofpot of een stukje wild of wat dan ook. Dan heb je een heel goed wijntje. Die heb ik gekocht. Ik vind het heel gezellig. Ja, al je hele leuke kraampjes, al je hele verschillende crèmpjes. Echt hartstikke leuk. Ja. I want to cry for you, and I already shed some tears, but I need to realize you're the only one who needs to cry. Ja, de Christtrends. Het is heel veel rendieren. Dit hier, dat is juist overal. Groot lied. Ik heb ze hier in Bruin. Is that